De graafwerkzaamheden in Bolsert binnen hastkleer en dus mochten belangstellende joet een keer meisjen met de archeologen. Ze kregen er uitleg over wat er al een keer voen is en konden vragen stellen. Ik kan de meesten even zien wat wij hier de oude weken eigenlijk dienen hebben. We zijn vorige maand begonnen met een grote sleuf te graven om te zien wat hier in de groen zitten had. Dus, en op basis van wat we hier in de groen hadden, dan proberen we te vertellen hoe dit stukje van Bolsward eruit had en hoe de meesten hier vroeger leefden. Een soort mensen kwamen te zien wat er nou eens al een keer uit de groenhelle is in Harrenstedt. Je wil weten wat er vroeger was en hoe het vroeger ging. Ik vind het heel interessant om te zien hoe het hier vroeger al je west had. In een rond de naaiste groeve wie een soort van gwot uitstalt. Mensen konden er jaren wat voor gwot het al een keer is. Ze hadden deze potten, die hadden ze boven op de slaapkamer staan. En de pisten ze in. En alle gaan in diezelfde pot. Wist dat nog wel? Ze lieten hem een spotje zien. Ja. En wat doen ze er maar? Nou, dat weten ze zeer. Oh ja. Ja, daar had er ik wel weggelijk in. Het graafwerk rint nou aan. Oer een week is alles klaar en dan kan er begonnen worden met de bouw van het nieuwe historische centrum Westergo dat op dat plak komt.